Yay! Yarangon. Wow, wow, wow. Ja, moet van mij fucking zijn niet. Ja, jij helemaal mij die zijn op posa is die niet. Kom kijk die kant waar je dan met kan kant daar werken. Jij helemaal mij zijn niet. Okay, kaya Wat? Ako kabuhan mensen van traffic laat die van mij van traffic. Dia ba? Dia. Ito yaw ini ba? Ang poko na yun doon. Ja, maar is oké toch wel. Maar nog mooi kijk wat alle doen zien zij. Alle kan niet dan trekken goed die. Ja, het is aan mijn kant. Ik maak video's dat je kan zien, ik is aan haar kant. Ja, dat nog op, jij kan maar. Olympics. Nee, goed, joh. Al doe ik haar af, mee, bro.